en welkom bij Album. Het programma waarin we aan de hand van 10 foto's het leven van bekende en minder bekende Achterhoekers uitlichten. Ik heb vandaag een hele bijzondere Achterhoeker. Bijna was hij wereldberoemd met de Two Rascals. Hij schreef musicals. En tegenwoordig is hij voor het laatst gezien in Amerika op een grote chopper. Hij zit vol in de na-life crisis, denk ik. Jan Dokter, welkom. Hoe oud ben je nou echt? Kijk, dat vraag je wel aan heren, aan dames, doe je dit, vraag je dat niet. Nee. Nou, ik ben geboren 8 maart 1938. En wat is je geheim dat je er dan nog zo jong uitziet? Nou, dat komt door die schmink die jij er net opgesmeerd hebt. 1938 ben je geboren? Ja. Dat betekent dat je, als ik deze foto's even bekijk, welke van de twee kinderen ben je? Ik, de meeste, voor mij linkse. Deze die wat chagrijnig kijkt. Daarom heb ik hem ook uitgezocht. Maar dat is jouw levenshouding toch niet, hè, chagrijnig zijn? Nee, maar zo begon ik wel. Ja? Kijk, dat is ook weer zoiets, hè. Ik begon chagrijnig en ik eindig dus heel vrolijk. Wat voor type ouders had jij? Nou, mijn vader, eigenlijk mijn moeder ook, die zaten bij het onderwijs. Mijn vader was hoofd van de school. In het dorpje Gaande. Meester dokter. En mijn moeder was onderwijzeres. En daar ben ik opgegroeid. En die foto, dat is wel eigenlijk wel leuk, want die heb ik daarom ook gekozen. Dat herinnert me nog aan iets heel bijzonders. Wat dan? Het was namelijk zo, in die school, dit is 1944. In die school zaten Duitsers. Het was hartstikke koud, hè, in de winter. Echt waar, het vroor dat het kraakte. Wat gingen die Duitsers dus doen? Ze stookten eerst de deuren op van die school. Toen begonnen ze aan de boeken. En ik zag mijn vader denken, ja, van nou, dat wordt na de oorlog helemaal niets meer, want ik heb geen lesmateriaal meer. Dus er werden boeken uit die school gehaald. Maar die Duitsers hadden het in de gaten, dus wat deden die? Die blokkeerden de deur, wij konden er niet meer in. Alleen het raam ging zo'n klein eindje open. Dat moest, omdat die lui natuurlijk zweten en stonken. Die Duitsers? Ja, ja. Uiteraard. Nou, dus dat is kort daarvoor geweest, daarom kijk ik ook chagrijnig. Dat herinner ik mij nog. Ik kreeg een touw onder mijn armen. En dan werd ik zo het lokaal ingelaten. En dan moest ik dus naar de kast rennen. En waar ik daar nou bij kon, of ergens op gaan staan, en boeken meenemen. En dan kwam ik weer terug, werd ik weer opgetakeld, de boeken weer zo naar beneden. Maar waar waren die Duitsers op dat moment dan? Die waren aan het marcheren. En aan het dekking zoeken, want die moesten oefenen. En mijn moeder stond van de oorlog. Ja, echt. Ja, ja. En mijn moeder stond op een schoolplein met een fluitje. Dus als ze er weer aankwamen, floot ze. En dan haalde mijn vader mij weer omhoog. Dus ik zit hier met een verzetsheld aan tafel eigenlijk. Buitengewoon. Eigenlijk wel. Ja, eigenlijk. Ja, ik heb het onderwijs in Gaanderen gered. Dus ze is er nog jarenlang dankbaar voor. Ja, ze hebben het daar. Maar wat voor een type man was jouw vader? Was hij streng? Nee, dat denk ik niet. Mijn vader is vrij jong gestorven. Die was 49. Mijn vader was, geloof ik wel, iemand die heel veel voor de Gaanse gemeenschap heeft gedaan. Ja. Hij was dirigent. Dat had je toen allemaal. Hij dirigeerde. Hij was, had een toneelvereniging, Blablum en Margriet. Ja. Hij was voorzitter van de gymnastiekvereniging. Hoe oud was jij toen hij doodging? 17. Ja, dat was een klap. Vol in de puberteit nog? Oh, dat was slecht. Maar het rare is namelijk, en dat is nu niet meer zo, maar toen wel. Je ging beneden het huis uit, hè? Ja. Mijn vader stierde me dus uit. Ja, maar dan dat is het voor het hoofd van de school wegwezen. Ja, ja dat was even hard. Ja, want hoe ben je daarmee omgegaan dan? Want, nou ja, ik. Was jij ook kostwinnaar dan op dat moment? Of? Nee, 17 man. Nee, maar toen moest je toch heel jong werken, toch? Toen, vroeger? Ja, ik ben toevallig naar school geweest, ja. Maar ik was geen kostwinner. Mijn moeder die ging weer voor de klas staan en ze hebben haar wel geholpen. Hier in Doetinchem heeft ze dus weer lesgegeven en zo konden wij ons bedruipen. Naar welke school ben je gegaan? Ik ging naar de middelbare school en daarna naar de kweekschool. Waarom? Ook omdat je ouders onderwijzer waren? Nee, ik wou namelijk, en dat hou je niet voor mogelijk, ik wou namelijk stuurman worden op de Wilde Vaart. Logische keus. Ja. Logische keus. Want ik had familie op de Schelling wonen. Wij gingen altijd naar de Schelling. Dat was geweldig, joh. Mijn neef ook, die had zo'n uniform aan en een petje. Geweldig. Ik wou de stuurman worden. Dat uiterlijk, dat trok je wel. Dat trok me zeker. Ik ben ook getest, dat hou je niet voor mogelijk. En ik was buitengewoon goed voor die baan.
Nou, en daar geloof ik dus helemaal niet. Maar waarom ben je het dan niet geworden? Wij kwamen in Doetinchem, toen lag alles overhoop. En toen gingen vrienden van mij gingen naar de kweekschool en ik had toch wel wat met het onderwijs, denk ik. Toen ben ik maar meegegaan. Ja. Maar het was eigenlijk een tweede keus voor mij. Eigenlijk een tweede keus. Ja. The Two Rascals. Ja, dat is... het leuke is dat sinds 3 jaar geleden wist helemaal niemand wie de Two Rascals waren. Het is namelijk zo gegaan, wij hebben een keer een plaatje gemaakt. Wij zongen eigenlijk in de stijl van de Everly Brothers. Ja. Hè? Van Bibabalooba. En toen kwamen we iemand tegen in Neden. Toen had je ook nog van die mensen die, ik wil een plaat met jullie maken. Nou, deden we meteen natuurlijk. We zagen ons al heel bekend worden en beroemd worden. Nou, dat plaatje is bij Eve en Frankfurt. Dat zegt jou niks meer, maar dat waren de enige zender met de Voice of America. Waar je naar luisterde, want Hilversum was helemaal niks. Dat vonden wij. Ja. Nou, die draaide dat. En toen kwam er een Engels voetbalteam, die kwam naar Winterswijk, waar Ben Schreurs, mijn collega, vandaan kwam. En die zei, jullie moeten naar Engeland. Dan moet je je voorstellen, 1957, Engeland. Als je naar Amsterdam ging, nam je afscheid. Dat is wel bijzonder. Als je naar Amsterdam ging, nam je afscheid van de hele familie. En naar Engeland, mijn moeder die sliep helemaal niet meer. Nou, ik ook nauwelijks, want dit was wel iets fantastisch. En hoe is dat gegaan? Want je bent met de boot naar de overhoek. Wat heb je daar gedaan in Engeland dan? Nou, opgetreden natuurlijk. We kregen daar een... Vaak? Vaak? Elke dag. En dan soms wel 3 keer per dag. Als de Two Rascals? Als de Two Rascals. We hebben in Liverpool hebben we overal daar gezongen. Wij zongen ook bij de Miss England verkiezingen. En Ben Schreurs had nog chance met Miss Engeland. Dat is echt. Is dat nou wel gewonnen of niet? Nee, helaas niet voor hem. Voor hem niet? Nee. Maar toen wij dus terugkwamen. Ja. En ik vertelde, van als je in Engeland bent, hebben ze allemaal een koelkast. Hè? Dat is een ijskast. Ja, dat geloofden ze niet, want dat is in Nederland helemaal niet. Dat kan toch helemaal niet? Ik zeg eens, bijna iedereen heeft daar een televisie, man. Dat geloofden ze ook niet. Ja, maar je bent weer teruggekomen. Dat was, je wist dat het een korte tijd was? Want ik begreep dat je op een gegeven moment terug moest komen. Want... Ja, wij zijn de hele vakantie gegaan. Toen had je 8 weken vakantie, hè? Ja. En wij zaten toen op de kweekschool. En dat is nu de Pedagogische Academie. En dan gingen we dus richting Engeland. Dus 8 weken. En we hadden daar hartstikke veel succes. Ja. En we hadden ook een echte manager... En op een gegeven moment kregen we dus bericht dat die manager ons opgelicht had. Of daar kwamen we achter. We hebben namelijk toen bij Everton, bij de voetbalclub, opgetreden. Eerst voor de businessclub. En toen ook nog op het veld. Ik heb op een veld gestaan, jongen, waar 40.000 mensen... ze konden er waarschijnlijk niets van verstaan. Maar dan had je zo'n microfoon uit die tijd van... Weet je wel, zo naar 3 kanten toe. Er zat geen echo meer nodig meer. Echt niet. Nee. Nou, en toen kwam er iemand achter en zei, jullie zullen wel veel geld verdiend hebben. Ja. Nou, dat hadden we dus niet. Toen die manager wel? Die manager wel. Toen zijn we teruggegaan en toen hadden we een uitnodiging eigenlijk voor de Grenada TV. Dat was een commerciële televisie, om daar op te treden. Maar goed, we dachten, het wordt toch niks. Toen zaten we op de boot terug en zo is het gegaan. En toen kwam er zo'n bellboy, had je toen nog, met zo'n groot bord. De Two Rascals kwam zo'n bel. En daar stond dus op van, we moesten terugbellen. Toen belden we terug, jullie kunnen optreden met Tommy Steele in een grote show. Dat is ook niet de minste, dat was de Elvis Presley van Engeland. Engeland. Ja. Nou, toen waren we in Vlissingen en toen hebben we daar een kamertje genomen. Toen zijn we niet direct doorgereisd. En toen hebben we daar een hotelletje genomen. Toen hebben wij dus gebeld naar school en naar huis. En dan kregen we dus de telegram van 1 september melden anders uitgeschreven van school. Toen zijn we niet teruggegaan. Nee. Heb je er spijt van? Ja, ik denk het. Ja, je weet het nooit natuurlijk. Hè. Je moet ook heel realistisch zijn. Maar ja, het is natuurlijk wel hartstikke leuk als je er een keer hebt kunnen meemaken. Absoluut. Ja. Maar je bent wel op tv gekomen, zie ik. Dit is een foto van een tv-opname. Die met die baard, ben jij dat? Ja, ik was toen... Die foto's die durf ik bijna niet meer te laten zien. Ik was net een apostel, echt waar. Ja, nee, we hebben hier in Doetinchem eigenlijk een heel rijk jazzverleden. Ja. Daar heb je de Davenport Jazzclub. Was dat in Groenendaal? Ja,
Jazz Sociëteit. En die hadden ook een heel goed jazzfestival. Dat ook in Nederland, maar zelfs in Europa, heel hoog aangeschreven stond. Voor die tijd, dus, dan praat ik over de 60 jaar, heel uniek. Ja. Ik heb nog oude stukken uit de jazzwereld en zo. En dat wordt altijd Davenport met ontzag, echt met ontzag genoemd. Dus daar hebben wij eigenlijk ook heel veel kunnen leren, omdat er allerlei artiesten kwamen. Wij zaten altijd eerste rang te kijken. Er kwamen Amerikanen, er kwamen Engelsen, er kwamen goede Duitsers. Dus we hebben, op een gegeven moment hadden we hier een heel goed orkest. Daar waren de Hazycat, de Bellops. Toen deden we mee aan het Loosdrecht Jazz Festival. Nou, dat was echt het bekendste jazzfestival. Willem Breuker bijvoorbeeld, ja, heeft in dezelfde, op hetzelfde moment gezegd... Ik heb Willem Breuker voor het eerst gehoord, want die zat in dezelfde session als wij toen. Ook als beginneling dan? Toen ook, ja. Ja, ja. Toen ook. Maar hoe kwam je dan zo in de jazz terecht? Want van Bibabalula naar die riedeltjes? Nou, omdat jazz veel populairder was. Ik ben wel altijd iemand geweest, misschien een beetje opportunistisch. Ik dacht van, waar heb ik het meest succes? Ja. En dat had je toen niet in de popmuziek. Want het heette ook nog geen popmuziek, het heette toen beatmuziek of zo. En later in de 60 jaren werd dat wat beter, ja, met de Beatles. Maar daarvoor was de jazz veel populairder. Waar is dit nou een opname van dan? Dit is we hebben dat toen kwamen in de finale in het Loosdrecht Jazz Festival. En dat werd live uitgezonden. Live op televisie? Live op televisie. 1969. Ja. Met een waanzinnig hoge kijkdichtheid natuurlijk. Er waren maar drie of misschien maar twee zenders. Ja. Dus iedereen die er ook niet van hield, keek. Geweldig. Ja. Ja. Jammer dat ik toen een baard had. Hoe was toen die sfeer in die tijd? Had je toen ook al mensen om je heen, rodies, groepies? Nou, nee, eigenlijk niet. Ik kan ik me niet zo herinneren. Nee. Ik heb wel daarvoor zat ik in de jury bij Top of Flop. Dat was toen zo'n jongerenprogramma. Zeg jij dat ook? Ja, een klein beetje, wel iets. Ja. Top of Flop. En dan kon je dan met stemmen, toch? Ja, met Herman Stok was dat. En dan had je geloof ik... Een soort idols? Nou, nee, er werden plaatjes gedraaid en ja, dan had je een jury. En dan had je een heel veel publiek. En als het dan een top was, dan weet ik het niet zeker meer, was geloof ik een fluitje. Hiek. En als de flop was, zo'n toetertje. Nou, en dan moest je dan wat commentaar over geven. En dan kwam je natuurlijk echt in beeld. En dat is toen in de Sociëteit in Doetinchem, hebben ze dat toen uitgezonden. Ja. Hoe was die sfeer in die tijd achter de band, achter backstage? Nou, backstage was natuurlijk heel gezellig. Ik vond het leuk altijd natuurlijk dat je, zoals Pim Jacobs en al die jongens kom je dan tegen. Hè, die toen de tijden echt wel bekend waren in de jazzwereld. Maar het is niet zoals dat tegenwoordig is dat je niet meer op straat kan lopen. Dat ze aan je gaan plukken of zo. Dat heb ik nooit meegemaakt. Nee. En dat vind ik wel jammer eigenlijk. Ja. Nou ja, je hebt nog even. misschien dat dus nog gaat komen, Jan. Ja, ik zal het best doen. Gaan er even tussenuit voor de reclame. We zijn straks weer terug. En dan gaan we kijken hoe Jan uiteindelijk op die motor in Amerika terecht is gekomen. Tot zo. Hallo en welkom bij Album. Ja, en u bent weer terug bij Album. Ik ben in gesprek met Jan Dokter, die zijn carrière als popartiest ombouwde tot jazzartiest. En nu in één keer met een volwaardig meisjesvoetbalteam staat te poseren. Jan, dat is toch een hele andere wending in je leven weer? Nou nee, dat was eigenlijk dubbelop allemaal. Hè. Ik ben dus gelijk op? Ja, ik was gewoon... Ik had ook een beroep. Hè. Ik was muzikant in mijn vrije tijd. En dat ben ik eigenlijk nog. Mm-hmm. En ik werkte als gymnastiekleraar aan het Graafschap College. Dat heette toen de MEAO. Nou, en ik heb eigenlijk een foto gekozen omdat ik dat wel leuk vond. Dit is een meisjesteam wat wij toen op school hadden. En voetbal. Dus dat is ook al apart. Meidenvoetbal. In meidenvoetbal. En we zijn toen Nederlands kampioen geworden in Amsterdam. Hoe was jij als leraar? Was een beetje... Ik was hartstikke aardig. Ja, of was je gewoon hartstikke streng? Nee, echt niet. Nee, ik probeerde het wel zo goed mogelijk te doen. Ik heb eigenlijk nooit veel problemen gehad. Ja, goed, ik had wel een vrij veel structuur in mijn werk, maar nee, ik kon altijd wel goed met ze opschieten. Ja, want ging je ook informeel met ze om? Ja, vooral naar Londen. Hè. Ik heb 18 keer Londen gedaan. Ja, we hadden namelijk buitenlandse reizen met school. Er ging er een naar Berlijn en er ging er eentje naar Praag en er ging er eentje naar Londen. En ik ging naar Londen. Altijd? Altijd. Waarom?
Nou, kijk, dat, waarom? Voor de musicals, eigenlijk. En voor de voetbalwedstrijden. Want we gingen altijd één keer naar de voetbalwedstrijd. En ik ging ook altijd naar West End, naar de musicals. Geweldig. Wat maakte dat zo geweldig? Nou, dat is de top van de wereld. West End is echt het beste wat je kan bedenken. En dan zie je live. Ja. Dansen, zingen, acteren. Mooi, Willem, echt waar. Ja. En belichting. Nou, daar kwel je van. Daar krijg je echt kippenvel. Soms zag ik wel een musical wel drie keer. Dus op een volgende jaren zei ik, daar moeten we naartoe. Maar wat vind je daar zo mooi aan dan? Is het het totaalbeeld? Dat het mensen die zingen, ja, die met elkaar alles praten? Ze... Ja, en er zit dan ook een verhaalvorm in. Mm-hmm. Dat spreekt me dan ook wel aan. Ja. En over het algemeen is de muziek van een hoge kwaliteit. Er zit een goede ja. band in die daar spelen. Ja, dat is gewoon geweldig. En heb je daar ook je inspiratie uit gekregen dan? Voor je eigen musicals? Ja. Ik dacht altijd van, nou, dat wil ik ook wel een keertje. Weet je wel. Ja. En zoals de taak kan dat natuurlijk helemaal niet. Hè. Je moet realist zijn. Maar ja, ik zou het wel. Toen ben ik met de vaudeville shows begonnen. Ja. Hè. Dat waren eigenlijk gewoon shows met muziek en wat zangen en wat acteren en zo. Ja, zo is het. En was dit dan je basis daarbij? Dr. Nou, Jazz? Nou, bij die vaudeville, ja. Dat is het orkestje wat in 1975 eigenlijk opgericht is. En dat is dit is staat er nog steeds? Oude bezetting. En die spelen nog steeds. Helaas zijn er al twee dood van deze groep. Maar wij spelen nog wel met Dr. Jazz & Co. Steeds nog. Ja. Ja. En vanuit die ben je dan hier terechtgekomen bij die musical. Precies. Musical Beer. Dat was voor een jubileum van de stad, geloof ik. Ja, dat was iets geweldigs. Nee, maar dat was op zichzelf een voortvloeien uit Engeland en die vaudeville shows. Hè. En er moest er een keer van komen. En het fijne was eigenlijk dat 750 jaar Doetinchem ons de kans creëerde om dat te doen. Ook financieel, maar ook je kon eigenlijk overal terecht. Hè. Alle deuren gingen open. Het had ook wel wat. Een musical over de stad. Ja, geweldig. Ja. Geweldig. En dat deden er veel aan mee. En daarom, kijk, wat je in Engeland, hebben ze een niet zo grote cast. Dat lijkt wel groot, maar is niet zo groot. Want ze zingen, ze dansen, ze doen van alles. Nou, dat kan je in Nederland bijna niet voor elkaar krijgen. Misschien nu wel, maar toen zeker nog niet. Nou, wij hadden dus een cast van 103 mensen. 103? Ja. 103. Met een heel strikt programma, met toneel oefenen en geweldig. Was dat. Ja. Ik kan me herinneren Frans Michelbrink als Duitser, die een fiets meeneemt. Ja. En dat er een siddering door de zaal ging toen Frans zei, wilst du auch mit? Ja, absoluut. Ja. Maar je ging er wel bijna onderdoor, geloof ik. Het was hard werken. Nou, weet je, ik heb me vooral bezig gehouden met de muziek, met het orkest, samen met Hein de Jong, wat de arrangementen geschreven en zo. En ook in het orkest zelf gezeten. Ja. Maar dan komt de organisatie komt erbij. En dat is gewoon heel veel. Maar het spelen als zodanig was natuurlijk gewoon fantastisch. Want de banden van de filmopname, of de videoopnames van Beer, die zijn bewaard gebleven. Ja. Tenminste, als de archeologen een beetje opletten. Ja, tuurlijk. Want als ze het gemeentehuis binnenrennen en ze lopen de trap omhoog, dan zien ze op een gegeven moment een hele koperen bus. En daar staat op Beer. En in die bus, daar zit het allemaal in. Er zitten arrangementen in, er zit een plaat in, er zit de video in. Nou, die video zal wel niet meer te draaien zijn. Nee, dat denk ik ook niet. Tegen die tijd, maar goed. Maar wanneer mag die bekeken worden? 1936. 2036. 2036. 1936 is begonnen. Ik weet het niet, Jan, of ik er nog meemaken. Nou, daar haal jij nog wel mee. Hey, Mr. Rock'n'Roll. Ja. The Killer. Jerry Lee Lewis. Hoe kom jij nou met Jerry Lee Lewis als jazzmuzikant? Nou, ik zei al, wat is jazzmuzikant? Dat is net zo lang als het breed is. Ik heb dus ook 2 jaar gespeeld in de Rockmasters. Dat is een Arnhemse rock'n'roll band. Die eigenlijk ook eigenlijk teruggaan naar de oude roots van de rock and roll en de soulmuziek. En daar heb ik vaak arrangementjes voor gemaakt. En dan zat ik bij de blazersgroep. En die hadden het geluk dat ze op een gegeven moment in het voorprogramma van Jerry Lee Lewis mochten optreden in de Rijnhal. De Rijnhal in Arnhem, ja. En dat was echt hartstikke mooi. Niet alleen om daar op te treden, maar wij mochten gebruik maken van het geluid van die Amerikanen. Hè. Er zat een Amerikaans orkest, wat eigenlijk ongeveer gelijk was aan dat van ons.
En dat was uitversterkt. We mochten nergens aanzitten. Gelukkig mochten we nergens aanzitten. Klonk als... Ja. Fantastisch. Lekker, hè? Ja. En toen kwam Jerry Lewis. En toen kwam Jerry. En toen mochten wij bij hem op de foto. Allemaal grote kleerkasten eromheen. En ze zeiden, die kerel die zuipt, zeiden ze. Nou, dat was wel even kijken in die kleedkamer. En dat was ook zo. Ja? Er stonden, ik heb nog nooit zoveel rekken gezien met whisky. Ik heb allerlei soorten whisky en rum en weet ik veel. Maar dronk hij dat nou ook of was het alleen maar nee, joh, hij kwam binnen alleen met zo'n beetje van, dat was gewoon water of zoiets, ja. Weet ik veel. Ja. Jerry Lewis, heb jij ook een beetje toch de stiekem hoop gehad om net als Jerry Lewis ook door te breken? En zeggen van, ja, nee, dan moet je van zo. Kijk, eerste plaats moet je dan, zoals Jerry Lewis, al beginnen ergens. Hè? Ja. Je kan niet zomaar doorbreken. Dat is gewoon een illusie. Hm. Je moet ergens starten en vaak moet je met iets nieuws starten om echt door te breken. Kijk maar naar al die groepen die echt doorbreken. Dat zijn toch allemaal mensen die toch iets vernieuwends doen, hè? Ja. Zelfs Elvis Presley of de Beatles. Maar dat is jouw ambitie niet? Nou, ik zou het best hebben gewild natuurlijk, maar ik ben realist dat ik dat zou niet, dat komt er niet van. Is er ook een soort karakterverschil tussen mensen die jazz spelen en mensen die rockmasters? Waren dat nou andere typen? Ja, dat is een gigantisch verschil. Dat hou je niet voor mogelijk. Het verschil is eigenlijk hierin, ik wil niet zeggen dat ze minder geciviliseerd zijn, want dat is heel gevaarlijk om dat te zeggen. Maar, ze zijn rauwer. Nee, maar ze zijn veel directer. Een voorbeeld. Spelen op een heel groot podium met een festival. Ja. Er staan wel geloof ik wel 4000 mensen daarvoor. En allemaal swingen en zo. En op een gegeven moment, we hebben even pauze. Er komt een man en zegt, ik kom het podium op. En die zegt, ja, zegt hij, ik ben een producer. En wie is jullie leider? Nou ja, ik zeg, dan moet je eventjes naar hem lopen. Ja, dat. Hij loopt naar Alphonse Hackett. Dat is ook de jongen, die heeft ook bij Long Tolani in de circus gezeten. Die kijkt hem aan, die zegt gewoon niks. Die pakt hem zo bij zijn kragen, bij zijn kont en flikkert hem zo boven het podium af. Heel direct. Heel direct. Ik zeg, man, wat doe je nou? Hij zegt, het was één keer besodemieter, dat moeten we niet meer over het podium hebben. Nou, zoiets. He, paste er wel een beetje tussen? Of is het nou, ik had er soms wel moeite mee, maar ik vond het zo geweldig. Ook heel mooi eigenlijk, want we zijn ook een keer naar Hannover geweest. En toen zaten we in dezelfde bus als Status Quo. Daar hadden ze op maar die gingen weer terug mee naar Nederland. En toen zaten we allemaal in één bus. Ja, ik heb toen zo gigantisch gelachen. Maar het was een stijl van leven, dat kende ik helemaal niet. En dat past ook niet bij mij. Maar hoe was dat thuis dan? Want dan was je wel veel van huis. Ja, nou, mijn vrouw zei van, je mag dat een jaar doen. Ik heb dat anderhalf jaar gedaan. En het was niet altijd simpel, want ik moest morgens om 8 uur liep ik weer in de spot al. En dan moest je net doen of ja. S'avonds event, ochtends ook een deur, toch? Ja, precies. Ja. Ja. Maar goed, ik heb het me niet afgepakt. Je bent met pensioen? Ik hoor dat je af en toe wel eens speelt op de Canarische eilanden als het hier te koud wordt. Ja. Ja, dat is heel mooi. Je kan overdag weg, hè. Mm-hmm. Geweldig. Ja. En dan ga je naar Amerika. Dat is toch een beetje de droom. Nou ja, kijk. Iedereen heeft dromen. En dat heb ik dus ook. Ik dacht bij mezelf, als ik stop met werken, dan wil ik op een gegeven moment echt een keer met een motor dwars door Amerika. En dan het liefst in de natuurgebieden. Dus bij de Grand Canyon, de Bryce Canyon, Utah. Las Vegas. Mm-hmm. Nou, dat heb ik dus gedaan. En als je daaraan begint, dan vertel je dat rond en dan zegt iedereen, Jan, ik ga mee. Ik ga mee. En als je dan gaat, ben je alleen. Ik ben echt alleen geweest? Ik ben alleen geweest, ja. Ja, ik denk, ik doe het. En dat is heel apart, Willem, want ik kwam tussen twee groepen in. Er was een groep Amerikanen zat erbij en een groep Nederlanders. En daar stonden ze mee. Maar dat waren al gepaste groepjes. En dan moet je toch waarmaken. Dat had ik nog nooit weer meegemaakt de laatste tijd. Dus daar ben ik wel van gelouterd van teruggekomen. Ja, op welke manier? Nou, bijvoorbeeld, als er stond een aanhanger, weet je wel, waar dan al onze bagage in zat. En op een gegeven moment, al de koffers stonden daar, want de bagage was nog niet open, die bagagewagen. Ik loop nog even terug om te kijken of ik wat achtergelaten had. Ik kom terug. Alle tassen zitten erin, er staat er nog één. Die van mij.
Snap je? Dus daar hoor je nergens bij. Nee. Dus je moet je op een gegeven moment waarmaken. Ook in dat pelotonnetje van 10. Ja. Met die motor. Ik heb me gewoon ertussen geworsteld. Op een gegeven moment zat ik op de 5e plaats. Ik denk, dat moet ik vasthouden. Ja, dat is gelukt. Ja, dat is gelukt. Ja. Wat, als je daaraan terugdenkt, wat is het belangrijkste wat je mee hebt gekregen eigenlijk? Met die tijd? Nou, ook een beetje het afzien. Ja. We hebben daar door de woestijn gereden. En dan stond er 100 mijl. Ja. En dan was er gewoon echt zo'n zandstorm, hè. En dan deed ik zo en ik was dat nou? Helemaal onder het bloed, hè. En ik zag die jongens voor mij rijden. Ik denk, die hebben helemaal niks, want die zaten allemaal rustig op die motoren. Hm. En dan was een actie, maar ik kon wel janken, man. Ik denk, stappen we nou niet meer af eventjes, hè? Nee, maar we gingen wel door. En hoe kwam dat zij geen bloed hadden? Ja, dat hadden ze wel. Maar dat zag ik niet, want ik kreeg achter hun. Dus op het moment dat ze stopten, zaten ze ook helemaal onder. Toen, gewoon afgezien. Ja, nou, gewoon afgezien. Ja. De popmuziek? Ja, dus dat is heel apart. Die Two Rascals, ik werd gebeld. En toen zeiden ze van, ben jij Jan Dokter van de popmuziek? Ik zei, nee, ik heb de verkeerde. Ik had er helemaal niet meer aan gedacht. Maar ze hadden dus, waren erachter gekomen dat we toen met de Two Rascals naar Engeland waren geweest. Nou, en toen kwam, mochten we toen voor het eerste keer vertellen, want niemand had ons daarvoor geloofd. Ja. Nee. Dit is de pophistorie, ook 50 jaar popmuziek in Doetinchem. Ja. Peter Groeskamp. Ja, dat hebben ze goed gedaan. Het een en ander georganiseerd heeft een aantal mensen. Ja. Ja. Je zit bovenaan de piramide, Jan. Ja, dat vind ik wel een beetje te veel eer, hoor. Dat is absoluut. Maar ik denk dat dat gewoon is omdat ik ben in 1956 begonnen en die andere jongens dan gewoon dat meer daarmee gewoon in leeftijd. Daar heeft het wat mee te maken. Ja. Okay. Ja, dan zijn we eigenlijk weer terug bij het begin, hè? Ja. Generatie opgeschoven? Ja, dat is mooi, hè. We begonnen met een zagrijnig ventje van zeg maar 6 jaar. En nou is mijn oudste kleinkind Liz is nou ook 6. Wat doet je dat? Nou, geweldig. Ik had het niet gedacht. Ja, het klinkt altijd heel oudbollig, dat weet ik wel. Want er komen die grootouders van, oh, dit is zo fantastisch. En dan denken ze allemaal, mensen, doen niet zo overdreven. Ja, het is mooi. Wat voor opa ben jij voor? Nou, weet je, ik zou graag willen dat ze zo oud bleven, want ik ben nu, ik kan alles. Als ik ga zwemmen, ben ik de beste zwemmer van de wereld. Als ik op een trompet speel, dan is er nog nooit iemand geweest die mooi kan spelen. Ik kan het hardste lopen van iedereen. Kijk, en dat gaat veranderen. Ja. Dat is de opa. Ja, ik idool. Ik vind het geweldig. Ik vind ze, ze hangen ook een beetje aan mij, dat weet ik zeker. Ja. Ik hoop dat je nog heel lang in gezondheid van kan genieten, Jan. Dank je wel. En als je nooit nog zo oud wordt als hij eruit ziet, dan heb je al lange tijd te gaan. Dankjewel. Goed, Jan, bedankt. Ja, graag gedaan. Dit was Alba met Jan Dokter. We zijn er volgende week weer. Kent u nu mensen die een mooi levensverhaal hebben en dat kunnen vertellen in 10 foto's? Stuur dan een mailtje naar redactie@graafschap.tv. En wie weet zit die persoon dan hier tegenover me om het verhaal te vertellen en te delen. Graag tot de volgende week.